Jong Sparta is de nummer 12 en Rijnsburgse Boys de nummer 7. Maar Jong Sparta is net als vorig jaar na de winterstop op stoom. En komt vroeg in de wedstrijd op 1-0. Het is Ragnar Atje die scoort. Het is pas een tweede van het seizoen voor Jong Sparta. Maar dat heeft er alles mee te maken dat hij veel bij de A-selectie heeft gezeten. En Rijnsburgse Boys is het helemaal kwijt. Het won na de winterstop pas één keer. En staat erbij en kijkt ernaar als Sparta op 1-0 komt. 1-0 is de ruststand. Na rust Ilias Alhaft. Dit is een mooie streep. Het is 2-0 voor de Spartaanse belofte. En Rijnsburgse Boys, dat er dit seizoen al een paar keer heel veel om de oren kreeg. Door slecht verdedigen staat nu weer niet goed te verdedigen. Komt goed weg. Als Atje de paal raakt en Pieter Mulders die zit er hoofdschuddend bij. Over zoveel verdedigend onvermogen. Bukari wordt niet aangepakt en dan krijg je dit. Dan krijg je de 3-0. Het is een soort van vrije doorgang. Een rode loper die Rijnsburgse Boys uitlegt voor de aanvallers van Jong Sparta. En die kunnen er naar hartelust doorvoetballen. Harawi. Het is zijn 8e van het seizoen. En het is de 4-0 voor Jong Sparta. Dat zich na de winterstop in een ras tempo veilig speelt. Geen degradatiegevaar meer voor de Rotterdamse belofte. Volgend jaar overigens geleid door Jeroen Rijsdijk, de huidige trainer van Excelsior Maassluis. Dan wordt het 5-0. Ilias Alhaft maakt zijn tweede van de middag. En Rijnsburgse Boys doet niets. En dat hebben de supporters ook gezien. Die zijn beu, die gaan naar huis. En dan missen ze de 6-0. Harawi legt aan, bal van richting verandert. Dat kan er ook nog wel bij voor Rijnsburgse Boys. Weer een slachting voor de mannen van Pieter Mulders. Die langzaam afglijden richting het rechte rijtje. En blij mogen zijn dat ze voor de winterstop de nodige punten hebben gepakt.